Zo, beste mensen, ik ben hier aan de bushalte van het stadhuis van Terneuzen, zoals je kan zien. Er zijn dus opnieuw wel mensen die wachten op de bus. Het openbaar vervoer is absoluut noodzakelijk. Het is helaas slechts 1 voertuig per uur, lijn 10 van Terneuzen hier, startende in het busstation via deze halte tot Hulst busstation. Het is bijzonder lastig, want ik stel het iedere keer vast als ik met de bus ben. Je moet je tijd ook wel wat inschatten voor je retour. Maar bon, als de bus aanwezig is, ça va. Als de bus niet afkomt, dan ben je automatisch 1 uur extra onderweg en dat wordt wel een beetje te veel. Als je ziet bijvoorbeeld in Sint-Niklaas heb ik daar 10 bussen in 20 minuten. Zo, daar is lijn 10. Kijk, ook nog even interessant, de bezettingsgraad nu is toch wel redelijk. Ook vele mensen in de bus. Goedemiddag. Ja. Dus we zijn met 12 reizigers nu al in de bus. Hier de Zeldenrustlaan is natuurlijk de school Lodewijk College, waaruit dus regelmatig van leest in de krant dat als de bus uitvalt, dan de leerlingen 1 uur te laat komen. Bon, als alles goed verloopt natuurlijk, heb je hier de lijn 10 of de lijn 20. Ook bijzonder druk hier. Vele leerlingen dus die hier de lijn 10 nodig hebben. Je ziet ook de impact als die bus er dan niet is. Als je 1 uur langer moet wachten, dat veroorzaakt natuurlijk ook wel frustratie. Zo, aankomst Vogelwaardendorp. Dus de bus zit redelijk vol. Ik had nog 10 plaatsen geteld gemiddeld die vrij waren. Dus de bus geeft momenteel een vertraging van 3 minuten. Natuurlijk, 3 minuten op zichzelf voor hier, dat is niets. Maar opnieuw, dus het 1 voertuig per uur is totaal onvoldoende. Je mag niet vergeten, als die bus aankomt aan Hulst busstation, dan heb je voor de lijnbus 3-4 minuten overstaptijd. En natuurlijk, het is nu even iets drukker op de bus. Dus het scenario dat de lijnbus vertrekt, dat je hem ziet vertrekken, je stapt uit, dus je kan de overstap niet meer nemen.
En automatisch verlies je dus een uur aan Hulst busstation, omdat de grensbus ook maar 1 per uur is. Met uitzondering, een keer in de namiddag zijn er 2 lijnbussen op een verschil van 30 minuten. Maar bon, normaal is het ook 1 voertuig per uur. Dus als alles goed meevalt, zoals nu, dus die 1 voertuig per uur. Maar natuurlijk, als er dan 1 uitvalt, is het een uur extra. Kan je wel beseffen dat dat absoluut niet te doen is. Het is niet zoals in Vlaanderen, dat men zegt, oh, men heeft de bus gemist. Even na 10 of 15 minuten maximum heb ik een andere bus.